Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bedreigende situatie in een vliegtuig. Dat vond gisteren plaats op een vlucht van TUI van Amsterdam naar Curaçao. Waarbij een passagier door het lint ging en voor geruime tijd zijn medepassagiers terroriseerde. Tenminste, dat schrijft de Extra vandaag en dat is te achterhalen na een gesprek met een van de passagiers. Voor de piloot was de situatie ook onhoudbaar en er moest een gedwongen noodstop op de Azoren worden gemaakt. De man stond tijdens de vlucht op, zei dat hij een hekel aan Nederlanders had vanwege de onderdrukking van Curaçaoënaars. Hij probeerde mensen te slaan, beledigde stewardessen, medepassagiers, gaf aan dat hij lid was van een gevaarlijke bende, de NLS, en terroriseerde zo het hele vliegtuig, waardoor 4 passagiers de man hebben overmeesterd. En pas toen was het wat rustiger op de vlucht en moest er een noodlanding worden gemaakt. Niet alleen die man moest uit het vliegtuig worden gehaald door een speciale antiterrorisme eenheid. Ook een andere man die een stewardess had lastig gevallen, moest op dat moment uit de vlucht. Uiteindelijk is de vlucht na enige vertraging verder gegaan naar Curaçao en kwam hier gisteravond aan. Op de beelden ziet u een opname van een van de passagiers waarbij ook niet de man te zien is, maar wel de schrik bij de passagiers in het vliegtuig. Vakbonden tegen intimidatie. Gisteren hebben 5 vertegenwoordigers van 5 vakbonden een persconferentie gehouden. En daarin gaven ze aan het gehad te hebben met de opruiende berichten van de minister van Financiën, Javier Silvania. Volgens de vakbonden APVO, NAPB, SAP, STRAF en CITEC zijn sommige posts van de minister richting ambtenaren intimiderend en daar komen ze tegen in opstand. Aanleiding van de persconferentie was een app van de minister waarin hij aangaf dat ambtenaren in de WTC van de ontvanger die hun werk tijdelijk hebben neergelegd vanwege schimmel in het kantoor in overtreding zijn en geen recht hebben op overwerk. Volgens de vakbonden moet de minister de ambtenaren niet bedreigen via Facebook. Tanker vertrekt met 450 vaten olie. Tenminste, de tanker is vertrokken nadat hij 6 dagen lang bij de Bullenbaai was aangelegd. De hoeveelheid olie is gelijk aan 450.000 vaten olie. En dat is een enorme hoeveelheid die nu naar Sint-Croix gaat. De olie lag er al een tijdje en was een dispuut voor onder meer een achterstallige betaling aan Cru. Er zijn 2 veilingen geweest, die zijn wel goed afgelopen, maar de betaling stokte. Maar nu uiteindelijk is er geld betaald, is de olie weg van de Bullenbaai en heeft Cru haar meer dan 8 miljoen achterstallige schuld gekregen. Kustwacht neemt 29 vechthanen in beslag. Opmerkelijk, omdat we daar natuurlijk niet zoveel van horen, maar vechthanen die kunnen niet zomaar geëxporteerd worden, niet zomaar geïmporteerd worden. Hanengevechten zijn illegaal, maar toch trof de kustwacht op een boot vanuit Aruba eind januari een boot met 29 vechthanen aan. Omdat ze dus niet naar Curaçao mochten komen en ook niet naar Bonaire, wat uiteindelijk de bestemming van de boot was, is er met de kapitein overlegd wat hij met de hanen gaat doen, of hij ermee terug wilde naar Aruba. Dat wilde hij niet, dus zijn de hanen in beslag genomen. Aanhouding na achtervolging. Gisteren was er sprake van een grote achtervolging achter een chauffeur die een stopteken had genegeerd op de Santa Rosaweg. De man reed weg en de politie ging in achtervolging. Er kwamen steeds meer patrouilles bij, dus het was een grote achtervolging. En uiteindelijk bij de Caia Frutipan, waar naar alle waarschijnlijkheid de man woont, kwam de auto tot stilstand en kon hij worden gearresteerd. Hij werd op de grond gelegd, de auto werd onderzocht en de man is meegenomen. Fiscale regeling voor filmindustrie. Dat zou een goed idee zijn, zegt de minister van Economische Ontwikkeling, Luisandro Seintje. Hij reageert op een brief die regisseur T.J. Scott heeft geschreven. Deze Amerikaanse belangrijke filmpersoonlijkheid heeft onder meer de blockbuster Spartacus en Star Trek Discovery geproduceerd. Die zegt dat het goed zou zijn als Curaçao een fiscale regeling voor filmopnames zou installeren. Nu zijn er wel bedrijven geïnteresseerd om bijvoorbeeld vanuit Amerika
opnames te maken op Curaçao. Maar fiscaal is het beter om naar Trinidad en Tobago of Dominicaanse Republiek te gaan. Scott heeft erover een brief gestuurd en de minister heeft er wel oren aan. Maar het moet natuurlijk ook met andere ministeries worden besproken als het om een fiscale regeling gaat. Klassificatie Taimir Burnett, dat is goed nieuws. De Curaçaose atleet Taimir Burnett, hij rent onder de vlag van Nederland, heeft zich gekwalificeerd voor de Olympische Spelen. Hij gaat daar meedoen aan de 200 meter. En de 31-jarige Burnett liep een persoonlijk record van 20 minuten en 30 seconden. En dat is sneller dan de vereiste tijd van de Olympische Spelen. Ook liep hij een snelle 100 meter en kwam hij net onder de Nederlandse limiet. Positief nieuws dus. We hebben even een break en gaan zo door met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. Na ano 2009, família Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wat nós awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de ao menos 120 cubos por hora. Curta explicação de Ready-Mix Batching Plant está com a planta aqui, beton te worden mesclado dengan mixer de planta e não dengan truck. We beginnen op Bonaire, want daar hadden we niet zo lang geleden een bericht over een vliegenplaag. Die zou erger zijn dan normaal en dat zou onder meer te maken hebben met de vuilstortplaats. Maar nu staat er op Bonaire.nu een reactie van afvalbedrijf Celibon. Die zegt dat de vliegenplaag op de stortplaats niet meer is dan de voorgaande jaren. Een post op sociale media leidde tot veel reacties, maar volgens Celibon lijkt in ieder geval niet de stortplaats de oorzaak te zijn van deze vliegen. Het is een periode waarin het veel regent en daardoor komen er veel muskieten, vliegen en andere beesten. Zo reageert Celibon. Dan gaan we naar Aruba, want de detentie van de voormalig gevolmachtigde minister van Aruba in Nederland, Gulfrid Bessaril, is verlengd. Hij werd eerder deze week aangehouden en hij blijft voorlopig nog vastzitten. Hij is al ondervraagd, maar volgens het Openbaar Ministerie op Aruba is er nog geen reden om hem vrij te laten, omdat ze nog meer van hem willen weten. Hij wordt beschuldigd van fraude ten behoeve van persoonlijk gewin. En dat heeft allemaal te maken met het Tulipan-onderzoek. Mogelijk is er ook sprake van corruptie en machtsmisbruik tijdens zijn ambtsperiode. Dan gaan we naar Lisanne van Heiningen. Zij is verloskundige en we hebben haar al eerder geïnterviewd. 2 keer zelfs, omdat zij geen vergunning krijgt om als verloskundige aan het werk te gaan. De redenen waarom zij die vergunning niet krijgt zijn volgens haar niet terecht. Daarom is er een rechtszaak begonnen. En gisteren was de uitspraak van de rechter en die gaf de verloskundige gelijk. Maar dat betekent nog niet dat ze daarmee meteen een vergunning krijgt. Ze legt het zelf uit. Ja, we hebben gewonnen. Nou, dus, gefeliciteerd. Dankjewel. Wat dat betekent is dat de rechter bepaald heeft dat de beschikking die de minister heeft gemaakt onterecht is. Ja, de beschikking die de minister heeft gemaakt om jou geen vergunning toe te wijzen. Ja, precies. Dus hij heeft ons dan het gelijk gegeven. En de minister de opdracht gegeven om binnen 4 weken een nieuwe beschikking te gaan maken. Dat kan betekenen dat de minister opnieuw de aanvraag voor de vergunning afwijst. Dat kan zeker betekenen. Dat zou ik ook niet heel gek vinden, als ik heel eerlijk ben. Maar het is in ieder geval een stap in de goede richting. En daarnaast heeft de rechter ook een aantal voorwaarden, een soort van adviserend rapport gegeven. Omdat er 34 verklaringen zijn ingediend door cliënten, zorgmedewerkers over mijn kwaliteit van werken.
dat er dus echt behoefte aan is, dan dat mag niet genegeerd worden door de minister. Dus het is eigenlijk goed nieuws. Ja. En als je zegt dat je het niet gek zou vinden dat ze dadelijk weer met een beschikking komen die het afwijst, betekent dat omdat ze op die weg nu eenmaal zijn ingegaan. Jij wil wel aan de slag. Je bent ook al aan de slag als invalverloskundige. En daarom heb je zoveel goede reacties van klanten al gekregen. Ja, klopt. Ja. Ja. Wat verwacht je nu? Nou ja, ik hoop vooral dat ze binnen 4 weken ook daadwerkelijk de nieuwe beschikking maken. Ik hoop natuurlijk dat ze zeggen, nou ja, oké, helaas, we hebben niet gewonnen. En de rechter heeft bepaald dat je een goede kracht bent hier op het eiland. En dat ze inzien dat het goed is voor de gezondheidszorg. Ja. En dat ze mij de vergunning gaan geven. Ik weet ook enigszins dat het niet altijd zo gaat hier op het eiland. Dus ik zou het ook niet gek vinden als ze weer zeggen nee. En dat we opnieuw de rechtbank in moeten. Maar ja, dan heb je wel deze uitspraak van de rechter al op papier. Ja. Die zegt dat de overheid niet zomaar gebaseerd op een oud verslag dit kan beslissen. Dat is inderdaad ook zo genoemd door de rechter. Dat zij deze beschikking opnieuw niet mogen maken op oude beleidsstukken en rapporten van de SVB. En dat ze daar meer recentere stukken voor moeten gebruiken. Ik wens je op. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want de Braziliaanse president Lula brengt een bezoek aan Egypte. En dat is niet zomaar een bezoek, het is sowieso zijn eerste internationale bezoek van dit jaar. Maar de banden tussen Egypte en Brazilië, een groot land in Afrika, een groot land in Zuid-Amerika, is goed. Er wordt onder meer gesproken over de oorlog tussen Israël en het Palestijnse gebied. En ook wordt er gesproken over meer zaken doen. Sowieso vindt president Lula het belangrijk om de banden tussen Afrikaanse landen en Zuid-Amerika verder te intensiveren. Zo zal hij ook deelnemen aan de Afrikaanse Unie-top in Ethiopië. En is het een bewijs dat Lula, wat hij al vaker gezegd heeft, president Luiz Inácio Lula da Silva, zo is zijn volledige naam, we noemen hem Lula, dat er niet alleen naar de grootste landen moet worden gekeken, maar dat er veel landen in de wereld zijn die heel goed kunnen samenwerken en goed handel kunnen drijven. Wordt ongetwijfeld vervolgd. Dit was het belangrijkste nieuws. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.